Het personeel wil meer leen en ze zijn het net eens met de nieuwe roosters en de vermindering van ATV-dagen. Verder moet er een onafhankelijk onderzoek komen naar de hege werkdruk, vinden ze. Daarom wordt er bij Jacobs DE geen thee produceren en ik de mensen die koffieautomaten bij bedrijven aanvolgen staken. Douwe Egberts heeft een eindbod gedaan. Ze hebben daarna niet gereageerd op ons ultimatum, althans afwijzend. Dus dit is nodig om een actie los te krijgen van Douwe Egberts. En ik begrijp dat als dit niet helpt, dat er nog wel meer actie op touw staat. Klopt, dit is een eerste waarschuwingsactie eigenlijk van 24 uur. En we zullen na vandaag nieuwe acties aankondigen op het moment dat Douwe Egberts niet beweegt. De staking is juist begonnen. Bij de nachtploeg en van de morgen staat er de inschrijving voor de staking. Een woordvoerder van het bedrijf liet weten dat ze de acties betreuren en wies erop dat de meerderheid van de werknemers net meedocht. De tapeproductie is van de morgen weer uiteenzet. Verder vindt het bedrijf dat ze het personeel een goed CAO-voorstel dienen.